is niet, maar het is Dina. En vandaag gaan we er met behulp van Bea die de centjes laat rollen en Bart met zijn fetish voor zwarte kranen. Een liefdevol gezinnetje helpen zoeken naar het us van hun dromen. Jepla! Dit is blind gekocht. Vandaag maken we kennis met Vla, een gemene hekse dat nooit content is en op alles wel iets weet te zeggen. Samen vindt onder die opgevreten is van de depressie, welke graag een lijntje kook legt en het liefst van alles doet eindelijk zijn huwelijk verbreken. Maar ja, vanaf dat het zwik wil zeggen, zit het er hem natuurlijk op. Dus ben ik helemaal naar San Michuno gereisd om ze een beetje te helpen. Ze wonen hier in dat arntierig appartementje. En dus zijn we er een keer gaan zien naar de wensen van ons Vla. Klop, klop! Wat een gezellig appartementje. Hey gasten, ben Dina, wat kan ik voor jullie doen? Smut me wuf butten. Ja, onder, dat kan ik helaas niet doen. Maar kom er ontlagen wij. Ze biedt ga je minder lachen, dwazen. Ja, mevrouwen, is zat van het magische rijk en moet ik een keer afstaan van die stomme apenpakjes aan. Ik ben kotsebeu. Ja, maar onder, dat is hier blind gekocht, hè. Niet zo man, zo vrouw, hè. Ben ik hier voor je neus, niet voor je kleren, hè. We hebben er ooit een keer de prijzen geweest naar Glimmerbroek en ze maakten daar macaroni in een heksenketel. En ik was al zo gefascineerd dat ik haar ook zo'n ketel zo wil. Ja, we zullen ons beter aan tafel zetten, zie je eerst. Jam. Ik heb hier mijn plakboek meegepakt met prentjes van mijn heksenmoodbord. Dat is goed. Kijk Dina, ik heb dat plakboek eens goed bekeken van Vla. Daar staat alles in van het magische rijk, omdat ze daar ooit eens op reis is geweest. Die heksenketel gaat enorm duur zijn, dus ik hoop wel dat dit binnen het budget gaat passen, hè? En ze wil naar Oasis Springs, hè? Dat is niet de goedkoopste buurt, dus ja, ik ga weer veel werk hebben, hè. Maar macaroni smaakt beter uit een heksenketel en ik ga het bewijzen ook, hè. Gasten, pak maar allemaal een bordje slechte macaroni van het fornuis. Het kan aan mij liggen, hè? Maar ik smaak daar helemaal geen verschil in, hoor. En vertel nog een keer aan Bea waarom je zo her naar Oasis Springs wilt, want ze snappen het net niet, hè? Ja, want voor uw budget kunt je hier een veel groter huis vinden in de buurt, hè? Ja, maar ons ander kan wel een kleurke gebruiken. En Oasis Springs is massa zonnig, dus ja. En ik wil ook echt mijn ketel. Allee, gasten, dat moet je toch wel kunnen regelen, niet, hè? Deze macaroni ruikt gewoon overheerlijk. Ja, volgens mij is hier hoge verwachting, dus wil ik Jon al waarschuwen dat hij een heksenketel ervoor gaat zorgen dat Bart minder geld over heeft voor andere dingen aan te passen in je neus. Ja, maar ik wil een gewone, een schoon, groot dus, geen ouderwets krot en mijn ketel. Dat staat allemaal in mijn plakboek. Zo moeilijk kan het toch niet zijn? Ik ga mijn hartstikke best doen, Vla, maar ik kan niks beloven. Ja, gast, we zijn ten deuren zeker, want ik pees dat we veel werken. Oké, dat is goed. Ja, ça va. En dus begon Bea maar te zoeken naar een potentieel huis. Maar dat was niet zo makkelijk en kwam dan ook met de nodige frustraties. Sorry Bea, ik heb slecht nieuws. Fly heeft eigenlijk laten weten dat ze liever van buurt zou veranderen. Fla heeft laten weten dat ze liever van buurt zou veranderen. Ik heb al heel Oasis Springs uitgekampt. Zij moet blij zijn met het krot dat ik haar ga geven. Oké dan, Bea. Ondertussen doet Bart ook de nodige voorbereidingen. Oh, zwart. Dit zijn prachtige tegels voor de badkamer. Maar ja, hier heeft ze geen centen voor, hè? Oh my god, een zwarte kraan. Deze gaat het worden. Maar ja, het moet meer in de magische stijl zijn en voor Vla. Nu ben ik weer gekokblokt. Oh nee, geen Japans toilet. Daar heb ik een fameus trauma aan overgehouden. Dina, jij gaat nooit geloven wat voor mooie huis ik gevonden heb in de buurt. Denk, zeg ik, hè. Bea, zo'n vuile vinger, zonder handschoen op je toetsenbord. Viespeuk. Ondertussen is ons Bea in Oasis Springs en heeft ze een potentieel huis gezien. Toevoegen aan winkelmandje. Oh, en deze is mooi. En deze schoenen. Oh, dat trilt. Oh, hallo? Ja, schatje? Kunt jij die satsu wel een beetje zachter zetten, alsjeblieft? Ik moet zo meteen opnemen, hè? Oh, no. Oh, ze zijn al aan het filmen. Oh, hallo? Ja, Dina? Nee, de huis is veel te duur. Ik heb een huis gevonden waar zij absoluut niet blij mee gaat zijn. En dus heeft Bea het huis maar gekocht. Ik zit hier weer in San Michuno voor het goede nieuws aan Vla te vertellen. Maar moet je eens zeer aan pissen met moed. Oei, ik kan nog wat kook gemoest op de lavabo. Hopelijk gaat ze het laten liggen. Onder, je stinkt weer like de peste. Ik zou heren dat je verstopt in de badkamer en kan ik hier wel de televisieding doen.
Ah wel, het is goed. Ik heb er toch nog een lintje kook liggen. Ik ga me dat wel amuseren. Ik ben hier met goed nieuws. Mijn is gekocht. Het is wel een Oasis Springs, maar dat is bij haar fouten. Maar Bart had dat wel squinnigen maken met zijn zwarte lavabols. Hier, en kijk, voor jou de sleutel van je neus. Ik ben echt massas benieuwd. Maar eerst is het tijd voor een korte onderbreking. Dina, wat voor mufkot heb je me nu gegeven? Ik vind de max. Het is hier massas groot en het is bijna squinnen. Merci, Dina. Dank u onder. Ik ga je het ontracteren op McDonald's. Dat gaat beter smaken dan die kissige macaroni. Is behaald en nu je me vindt, nu is het oorlog. Ondertussen verkennen Fla en Onder de rest van hun huis. Maar hier kan ik echt zo niet gelukkig worden. Onder die deuren zijn spuuglelijk. Als ik nou eens lelijke deuren zie, mag ik steken die naar kop ertussen, wij. Het is toch squin behangpapier? Ja, Bartje had lukken. Er ligt veel druk op je scoer, nee. Fla was niet gelukkig met dus. En er is eigenlijk ook niet zoveel budget meer over, hè. Ik heb keuzes moeten maken. Maar met u, ik heb nog een eitje te pellen, wij, Bea. Ik geef u zo'n budget en je Zeg komt af met dames, zo'n ik sta hier ook nog. Hè. Door het budget heb ik natuurlijk keuzes moeten maken. Maar ik hoop toch dat je een beetje kunt vinden in mijn interpretatie. En we gaan een nieuwe neus gaan zien, hè? Ja, als dat moet. En toen was het tijd voor de grote onthulling. Hihi. Hoho. Het eerste dat ik zie zijn nog os aan die kutdeuren. Ik vind wel een squaneet plaatsen. Toch ligt het nog liever onder de grond dan dat ik hier zo woon bij. Allee, dat meen je niet. En dan meer al ik weer eens een stomme zwarte kraan moeten steken die een baard. Ja, de badkamer. Ja, ik heb het gezien. Asloefke, je hebt hier een muur uitgesmeten. Kijk. Het is een bureau. Ja, squanne. Zolang dat hier zit, dan ga ik ook wel lekker. De leut, hè. Kot en de fik, jepla. Nog een kamer, wat is dat? Oh, massa. Dit voor macaroni. Hey. Maar zijn je nu crack aan het maken? Nenk. Pees je ook alleen maar aan jezelf, nee? Hier, we zijn de slaapkamer vergeten. Amai, dat is helemaal mijn stijl, zo squanne. Kom er zelfs nat van. Ah, maar ja, dan gaan we poepen, hè. Jepla. Hey. Onder de sloef. Ik zit hier kotse beu. Hier, mijn wuf ligt te slapen. Verhef in haar macaroni. Nee.